snelst? Jan Smit als het morgen is gekomen. Wacht, in de microfoon, Jan. Jan Smit als het morgen is gekomen. Is dat helemaal goed of is dat helemaal goed, mensen? Dat is het, we gaan allemaal zingen! En dan ook weer geld verdienen, hè? Het hartstikke het beste en het mooiste. Goed mee! Weer uit je vet. Ik wilde wel, maar ging niet echt. Ik ga gewoon weer het gevecht. Ik ben verloren van de fles. En bovendien wil niemand mij zo zien als de drankje in het café. Een aantal vrienden met me mee. Even omlopen, ja. Maar jij kwam aan, ik heb het blijven staan. Je gooide alles in me los. Het is tijd. Ik ben het kwijt als de morgen is gekomen. Wat de leven maakt al lang verleden is. Als de morgen is gekomen. Nou, zijn we eruit of moeten we nog even doorzingen? Hè? Ja, ik denk dat ik ben. Ja, zeg maar, waar was je tussen twijfelen? Welke groepen? Ik twijfel een beetje tussen de Looney Tunes en de Vuvuzelas. De alweer? De Vuvuzelas waren volgens mij toch net tot de andere meezingen. Gaan we nu weer ietsje beter uit de boter, hè? Uit de boter, hè? Uit de boter. Goed. Applausje voor de Vuvuzelas, de Winnie de Poes. Nee, we hadden ook nummer goed. Had ook een nummer goed? Ja, goed opgelet, leider van de Winnie de Poe groep. Oké, we gaan verder. Ik ga wel twee groepen naar voren. En dat zijn de Mickey Mouse en de Winnie de Poes. De hele groepen naar voren.